De Kanawaima Management Company, die zorgt voor de veerverbinding tussen Suriname en Guyana, zal voor het eerst in 19 jaar een bijdrage leveren aan de staatskas. Dat zegt president-commissaris van het bedrijf Marlon Schoonhoven. Hij heeft het bedrijf op 1 juli 2017 overgenomen nadat geconstateerd werd dat er op grote schaal malversaties zijn gepleegd door de ex-terminal manager. De schade loopt tot in de miljoenen Surinaamse dollars. Tegen de ex-terminal manager is er een ontslagprocedure ingezet. Schoonhoven heeft samen met de commissarissen Rocky Mohamed en Livia Pelswijk de administratie georganiseerd. Hij is blij dat binnen 6 maanden het bedrijf in staat is om dividend over te dragen. Hij vertelt hoeveel passagiers dagelijks de oversteek doen. Wij zijn nu, sinds 6 maanden zijn wij bezig en de jaarrekeningen moeten nog worden opgemaakt van 2017. Maar ik denk dat over 2017 het voor het eerst zal gebeuren dat wij dividend gaan afdragen aan de overheid. Al is het maar een klein symbolisch bedrag om te laten zien dat Kanawaima Management Company een gezond bedrijf kan zijn. En daar staan we ook voor. 20 US kost naar de tourticket. Je kunt per oversteek ongeveer 200 passagiers en ongeveer 19 voertuigen, afhankelijk van de grootte van de voertuig natuurlijk. Als je 20 of 40 voet containerauto's hebt, wordt het wat minder. Maar dat is ongeveer dat je per dag kan transporteren. En dat betekent op het moment dat wij meerdere passagiers hebben en auto's en het economisch verantwoord is, dan maken we een tweede en soms zelfs een derde oversteek. Op dagbasis. Op dagbasis. Vanwege achterstallig onderhoud is de Kanawaima sinds 6 augustus uit de vaart. Op 15 januari zal het weer vaarklaar zijn, zegt Schoonhoven. We zijn op schema. De boot is op dit moment bij de SDSM in dock vanaf afgelopen maandag. Vrijdag zijn we ready en dan vertrekt de boot weer terug. Ongeveer anderhalf dag varen naar Soudreen. Dus volgende week maandag moet de boot weer ready zijn, de 15e. En de kosten zijn hetzelfde gebleven, 30.000 euro? Ja, dus in elk geval de docking. Dat is ongeveer zo rond de 120.000 SRD, alleen voor de docking. En daarbovenop komen ook nog de onderdelen en de reparatiekosten. Dat is ook ongeveer een 100.000 tot 150.000. Marlon Schoonhoven, hij is president-commissaris van de Kanawaima Management Company. Na een onderhoudsbeurt zal de veerboot weer duurzaam worden ingezet. Vooral Guyanezen maken gretig gebruik van de diensten van deze veerdienst.